jongens, welkom bij weer Random Shit met Verder. Vandaag een vlog. En het is vakantie. Oké, kerels, het is fucking kans. Ik heb mijn PC terug. Ja, je ziet het in mijn iPad ligt daar. Ik moet straks naar het oude contact. Alleen ik weet een bundel, mijn punt is best goed. Ik heb geen buis. En ja, ik moet niet meer in het oude contact. Ik hoop dat dat goed is. En vandaag ga ik nog bij Ida slapen. Ik weet niet of je Ida's kent. Maar ik ga wel een beetje filmen. We gaan nog geen nachtje door doen. Alleen morgen moet ik vroeg opstaan. Niet vroeg opstaan, maar morgen een decathlon shippen en een basketbal erin kopen en zo. Dus ja. Ik ga nu even een mooi spulletje nemen. Maar je ziet jongens, dit is alleen een oplader. Dat is geen kabeltje. Dus nu ga ik even mijn kabeltje bij mat staan. Dus dat is mijn kabeltje bij mat. Mensen, we staan hier nu wel. Maar ik moet helemaal naar daar lopen. Naar Mattenhuis. Teleporteren naar Mattenhuis. Ik vind het wel leuk. Dus teleporteren in 3, 2, 1. Ja. Oké. We zijn nu terug bij Mats. Mattenhuis, je ziet het wel. De baan bij mij. Op dit moment stond Verre zo'n halve minuut voor de deur, toen er niemand opendeed. En met de teleurstelling dat Mats, heel toevallig, heel toevallig, er niet was. Mats is er niet. Oplader stelen. Het is mijn iPad oplader, jongens. Oké mensen, ben ik weer terug in mijn kamer. Ja, dus een beetje vergeten te filmen. Mats was even een rapport gaan halen. Ik moet een beetje een rapport op gaan halen. Ik denk niet dat ik ga filmen, want ja, dat is een beetje grappig. Dus dat ik nu ga filmen en shit. Dus ja, dan zie ik jullie waarschijnlijk bij Elias of Falken wanneer. Dus, yo. Mensen, zoals jullie zien zit ik lekker in mijn pyjama. Ik was dus echt helemaal vergeten te vloggen. En Elias is er ook bij. Ja, dat is zo mooi. We zitten nu in onze crib. Ja, dit is het huisje. Hier is niemand. Allee, helemaal kinder. Helemaal kinder van achter. Van achter daar. En dit is zo. Dan hebben we de ouders. Dus we kunnen hier gewoon even babbelen. En we hebben een aantal mooie vrienden gebracht. Dat is Kroket. Ik hoop dat jullie hem kunnen zien. Dat is Kroket. Dat is Kroket. Dat is Kroket, mijn hond. Nee, dat is zes. Dat is een maat hier. Het is nu. Even mooi kijken op mijn stijlige zin. Bijna 1 uur. We zijn nu even nog een tijd aan het iemand kijken. Denk. Op dit moment was Verre heel veel uit zijn bek aan het zeveren. En dat duurde wel zo'n 2 minuten. Dus wij hebben het even doorgespoeld. Even een waterfilm aan het kijken. Ik wil zo niet laten aan het kijken. Er zijn nog eens een winkel hier. Dit is dus zo een soort slaapplek huis. Slaapplekje. Ja mensen, we zijn bij de kerstboom, dus nu gaan we zo. Ik ga zo obvious mogelijk filmen. Zo subtiel mogelijk filmen. Zo, mijn hand hier zo mooi in de camera. Dus nu gaan we even naar Ida's en grootouders.
koffie aangekomen. En dan gaan we even iets drinken. Tja. En ze hebben geen sla. Jee. De zoektocht naar sla. Mensen, we gaan verder op de zoektocht naar sla. We hebben de sla nodig en we zijn nog altijd aan het zoeken naar sla. Mijn broer heeft sla nodig. Ah, uw broer heeft sla nodig en wij gingen sla halen. En zijn oma en opa hebben geen sla, dus nu gaan wij sla zoeken. Oh, wacht. Oké, wij gaan verder met de zoektocht naar sla. Ze hebben het fruithalletje. Dan gaan we heel obvious binnen en er is niemand, dus ik ga proberen het geluid op te nemen. Ofzo. Yo mensen, onderzoek is dat slaasje compleet. Is je compleet? Is wel compleet. Jee.